Adios, Willem. Ik ga terug naar Madrid. Ja, sier, wat jammer nou. Ja, ik heb een wereldrijk te besturen. Hè? Niet alleen deze kikkerlandje. Ik moet naar mi palacio, mijn paleis. Ja, natuurlijk, sier. Maar wat zullen we verschrikkelijk missen. Maar jij zal regeren in mijn nombre, in mijn naam. En beloof mij, jij bent muy, muy stricto streng. Ja, noteer. Heel streng. Gooi die protestantes in die cel. En die ketters op de brandstapel. Maar mag ik vragen waarom zo streng, sire? Omdat zij zijn goddeloos. Dat weet je toch? Alleen die katholiekers komen in de hemel. De rest in de hel. Maar ik meen mij te herinneren dat uw vader veel makkelijker was. Maar nu ben ik die koning, ja. Yo soy el rey. Begreep je toch wel? Ja, ja. Noteer even alle protestanten op de brandstapel. Anders nog iets? Nee. Dat was het, ja. Maar... streng, anders stoer ik mijn troepen en dan piepen zij wel anders. Ja, ja, nee, inderdaad. Ik zal ze keihard aanpakken, Philips. Ja. Muy bien, gelukkig maar. Dan ga ik en ik kom nooit meer terug in deze rotte land. Maar, sire, wat jammer nou. Waarom? Altijd die regen, altijd die geklaag. Altijd die files, altijd overal te vol. Nooit krijg je iemand aan de telefoon. Al die mensen zijn brutaal. Bah, altijd die grote bakkers. Mm-hmm. Nou, ik zou zeggen, vaarwel, Philips, en goeie reis. Ja. Adios. Adios. Zo, die is weg. En dan gaan we lekker lachen, drinken, vloeken. Gaan precies doen waar we zelf zin in hebben. Dat zag ik. En Viso? Niet die burgers zijn opstandig, maar gij. Gij. Hey, maar, Philips, wacht maar even. Dat was gewoon een grapje, dit. Hey, nee, ik ga echt doen wat je zegt, joh. Flip! Flippie! Oeh, nou, dat wordt nog wat. Klamme doorkomen. Nou, dat wordt nog wat. Dat wordt knokken. 80 jaar lang. Ja, is lang hoor, 80 jaar. Ja, is lang.